Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Een Cambuurjournaal zonder wedstrijdbeelden. Want de wedstrijd tussen NAC Breda en Cambuur is, je weet dat al jaar, allast vanwege coronabesmettings in Breda. Die wedstrijd is verplaatst naar komende Tuesday. Maar hoop je dat er dan terug in kan. Dat moeten we even afwachten. De waard lekker traint, toont in het Cambuurstadion. Dat weer duidelijk, het plezier spatte eraan en ja, de situatie is maar zoals die is. Likwijls wie er een aantal spelers die het net mee trainen konden. Ja, er zijn nog een aantal die het net helemaal fit binnen. Die kunnen je dus de vraag stellen, misschien komt het Cambuur echt net zo gek uit dat er pas op Tuesday voetballen wordt. Die vraag lijnen we even voor aan trainer Henk de Jong. Nee, maar daar kom je net goed uit. Wij zitten in een zo'n geweldige swoon dat ik hier gewoon liever spelen. Hè. En ik kan nou jongens uit voorzorgen wat uit. En die kunnen dan morgen weer beginnen te trainen. En dan kunnen ze snijden en men, je kan ze meteen een Tuesday spelen weer. Nee, ik wil liever gewoon trofvoetballen, dat is duidelijk. Ja. En dan, dat dus weer net gebeurt. Zo'n competitie, er is geen touw meer op vast te knopen. Je moet al die maar afwachten, je had wel kennen. Want misschien kent die ook wel net. Hoort daar rekening mee? Ja, hou ik wel rekening mee. Zo, even voor de duidelijkheid, bij NAC Breda ben het allemaal nou 12 besmettingen. Die mij pas zaterdag weer trainen. Ja, dan kan je vreed net voetballen. Hè? Nee. Dat kan iedereen wel bedenken. Dus dat kan ik bedenken. En vandaar dat ik zei, daar zit ik volledig achter. En, maar na een week ja, dat is een afwachtje. Maar dat kennen wij ook 3 weken na. Hè? En dan is het bij de tegenstanders zo. Dus ik maak me er nog niet meer druk om. We hadden steeds het mooie wedstrijdje in Volendam gehad toen die fjouwen op een kloten kregen. Daar weet ik corona hier. Het is heel vervelend. En, maar ik maak me die verder net druk om. En we showen of we spelen. En we gaan de bus in en we spelen. En dan geven we naar huis. En dan spelen we de volgende. En als het net zo is, dan net. Hè? En dan kan het iemand aan de waan. Wij doen alles eraan. Alles hier binnen is mogelijk. De tegenstanders doen alles eraan. De KNVB doet alles eraan. Wat mij nog meer? Meer kan het. Dan toch even naar die blessuregevallen, Jan. Want ik zeg Isaac Calon uitvallen snijden. En toen dacht ik van nou, dat is een dikke hamstringblessure. Het verbaast me eigenlijk dat hij er alweer omhuppelt. Hoe vier is dat eigenlijk? Nee, hij had wel een licht blessuretje, maar het is net zo erg als de vorige keer. En, ja, het is kijk als Isa dan in vorm is, hè, dat er dan een bepaalde druk komt en dat er dan rekt het te blesseren. Daar maken we van houden, want het jonkje is in topvorm. En nou, daar geven we goed een chance. Ik denk dat er misschien 10 nog net helpt, maar nee, dat is vreed weg. En Kelvin McIntosh, uitvallen, rent in hetzelfde groep komt. Hoe is het daarmee? Nou, Kelvin en Jairzinho Antonia, dat gaat gewoon goed. En dan hebben we nog Jasper ter Heide, gaat het goed. Dus die sluit al je morgen of zaterdag weer aan. En dus we hebben een prachtige ploeg volgende week. Kunnen we gewoon met voetballen. En ja, dan zien we het wel. Geen Isaac Calon dus, zo zei Henk de Jong, komende Tuesday. Nou ja, laten we eens even contact zieken met de speler zelfs. Hij ging in de wedstrijd Arone Snijn eruit. Maar na wij toch een dikke blessure onder de hamstring. En toch rent hij dus alweer om op het veld. Dus dan ik maar even bij hemzelf vragen, hoe is het eigenlijk met die Isa? Ja, het gaat wel steeds stukken beter. Ik ben nu al buiten bezig om dingen te doen. Het is nog niet helemaal pijnvrij. Mijn linker hamstring is nog wel wat stijfjes. Maar het gaat met de dag gaat het beter. Ik denk dat de wedstrijd van dinsdag misschien iets te vroeg is. Maar dan moeten we nog even kijken. We hebben nog wel een paar dagen. Dus ja, kijken hoe dat gaat lopen. Ja, ik vind het eigenlijk wonderbaarlijk, want ik zag je van het veld afgaan afgelopen zondag. En ik riep, dat is een echte hamstring. Dat kost hem nou, misschien wel 6 weken. En dan huppel je heel weer rond. Ja, klopt. Ik voelde het, laat maar zeggen, al opkomen. Toen ik aan het dribbelen was, voelde ik, laat maar zeggen, mijn hamstring al verkrampen. Dus toen ben ik eigenlijk meteen gestopt. Ben ik niet doorgegaan. Dus ik denk dat heeft me wel geholpen dat ik niet door ben gaan sprinten. Ik heb het natuurlijk vorig seizoen ook 2 keer gehad. Dus ja. Ik weet natuurlijk wel hoe het nu voelt. Dus ja, ik wist gewoon meteen dat ik gewoon meteen moest stoppen. En dat heeft mij denk ik geholpen dat het niet zo heel erg is. En dat het uiteindelijk wel meevalt. En dan ga je naar de kleedkamer en dan realiseer je misschien van, nou, het is weer zover. Ja, heb je even gedacht van, dit gaat me weer heel veel tijd kosten? Of had je direct wel in de gaten dat ik even net gestopt ben, dat kon wel eens helpen? Dat het minder erg was als andere keren? Ja, ik merkte het wel gelijk. Want de voorgaande 2 keren kon ik eigenlijk niet zelf
alleen van het veld aflopen. Dat kon ik nu ook gewoon. Ik kon nu wel gewoon zelf van het veld aflopen. Dus ik merkte wel dat het wel minder was dan de afgelopen 2 keren. En dat ik gewoon op het juiste moment gewoon ben gestopt. En dat ik gewoon, dat het niet zo erg zal zijn. Nou ja, je zei het zelf al, dinsdag, NAC Breda. Ja, dat is wel heel optimistisch, hè? Ja, dat is denk ik wel heel optimistisch. En vooral met hamstring moet je wel uitkijken. Want je denkt misschien dat je het misschien niet meer voelt. Maar ja, het kan altijd weer, vooral met mijn spel, explosiviteit en dat ik veel dingen op snelheid doe, is het toch wel riskant dat het weer terug kan komen. Dus je kan beter gewoon één wedstrijd dan missen. Dan dat je het toch gaat proberen dinsdag en dan mis je misschien 5, 6 wedstrijden omdat het weer erin schiet. Dus met dat soort dingen, hamstring, moet je wel echt voorzichtig zijn. Ons hier dit Cambuurjournaal. Als alles goed gaat, en wij hopen er maar op, dan speelt het Cambuur dinsdag dus de uitwedstrijd in NAC Breda. En dat betekent dat wij er waanzinnig weer binnen met een Cambuurjournaal. En dan wel mijn wedstrijdbeeld. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.